Een speciale mijlpaal voor voet- en fietsveer Kobus. Het pontje tussen Blitterswijk en Weilerlooi voerde namelijk de miljoenste passagier naar de overkant van de Maas. Welkom en nogmaals gefeliciteerd als miljoenste. De eer was er uiteindelijk voor Herman Bruyne uit Meijel. Hij ontving onder meer een oorkonde met een levenslang abonnement op de oversteek. Welkom aan boord. En hoe heeft u deze ochtend beleefd? Want er is toch al wat gebeurd? Verschrikkelijk. Nee, maar ja, ze hadden mij wel gezegd dat er van alles kwam, maar niet, dat niet, had ik niet opgeteld. Maar het is toch wel mooi voor het mee te maken. Ja, toch wel fijn om even zo mooi in het zonnetje te horen. Zeker. Het werd niet elke dag wordt je in het zonnetje gezet. Hè. Toen wij in 2002 gestart zijn met het hele project, toen hadden we aanvankelijk het idee als wij per jaar zo rond de 15.000 passagiers overzetten. Dat was heel mooi. Dat was een beetje de doelstelling aanvankelijk. Ja. Maar het is iets meer geworden, want ja, als je het een beetje uitrekent, ja, dan realiseer je, wil je in 23 jaar 1 miljoen passagiers overzetten, dan moet je toch gemiddeld tussen de 40 en de 50.000 passagiers elk jaar overzetten. En dat doen we al 23 jaar lang. Het succes is eigenlijk met name te danken, denk ik, aan het feit dat we gewoon een hele goede club schippers hebben. Dat we een goede pont hebben, een goede boot hebben. Die hebben we toentertijd laten maken. En ja, dat is eigenlijk het succes. En eigenlijk vervolgens het succes, ja, dat komt vanzelf op het moment als mensen hier met dat pontje over die Maas gaan. Het spreekt zich rond. We hebben natuurlijk locatie Tante Jet aan één zijde van de Maas. En ja, het gebied Ooije-Wansum. En aan de andere kant van de Maas hebben we de prachtige Maasduinen aan de Bergense zijde. Dus ja, en ook nog eens een keer op het is opgenomen in het fietsknooppuntenplan. Dus ja, dat maakt wel dat het gewoon in een razend tempo echt bekendheid heeft gekregen hier in de regio. We hebben een club van op dit moment 17 schippers. Het zijn allemaal vrijwilligers. Vrijwilligers die met ontzettend veel plezier zeg maar, het pontje varen. Het zijn ook allemaal schippers. Ja, het is een hele mooie hechte club. Het zijn allemaal mannen overigens. Die het pontje echt varend houden. En niet alleen varend houden. Ook is er een technische commissie voor technisch onderhoud. Er is een schilderscommissie, zodat het pontje ook altijd strak eruit ziet, strak in de lak zit. Er is een roostercommissie, tot er ook elke dag draaien we met 2 diensten, tot dat allemaal goed geregeld is. Er is een veiligheidscommissie, zodat het ook allemaal veilig gebeurt. Er is een opleidingscommissie, want je krijgt natuurlijk nieuwe schippers, aspirant-schippers, die vervolgens opgeleid worden tot volwaardig schipper. Dus ja, wat dat betreft, en dat doen we allemaal met die vrijwilligers. En dan mogen wij als bestuur ervoor zorgen dat het allemaal ook blijft draaien op de achtergrond. En nu, op naar de 2 miljoen? Ja, dat zou wel het mooiste zijn. Hè? En dan als we dan een beetje in een gestaag tempo doorgaan en stel dat we 40 jaar bestaan en we kunnen dan de 2 miljoenste verwelkomen, dat zou natuurlijk fantastisch zijn. Met die oorkonde in de hand, wanneer gaat u de volgende keer gratis oversteken? Nou, we moeten even kijken, maar ik denk wel binnenkort. Dat wel, ja, maar toch eventjes van genieten dan weer. Hè.